Hallo. Knuffel? Ja. Hi. Jessie. Hey. Leuk dat je moet. Joep? Ja, Joep. Okay. Die ga ik onthouden. Die is niet zo moeilijk. Nou. Ik heb een heel mooi cadeautje voor jou. Kijk, wat lief. Bloemen. Dankjewel. Nou, ik heb kaas voor je. Ik hoop dat je kaas eet. Ik hou van kaas. Ja? Ja? Oh my god. Gelukkig. Nee, beter. En daar zit ook een briefje bij. Oh, ik weet wat spannend is. Ja, hè? Ja. Anders ga even zitten, kom. Yes. Dat, ik zal het voorlezen. Mooi date van Jess. Als wij Jessie voor jou moeten omschrijven, is dat zij een hele leuke, spontane, zorgzame en tikkeltje chaotische en pittige meid is die stevig in haar schoenen staat. Wij hopen dat jij die jongen bent die haar aan kan, tegen gas kan geven, maar ook met heel veel liefde en humor met haar omgaat. Groetjes. Wanda, moeder, Nicky, beste vriendin. Ja, ja. Je voldoet wel aan mijn eisen wat ik heb doorgegeven, dus dat is wel goed. Ja, dat was? Het was sowieso langer dan mij, sprekende ogen. Mm-hmm. Een beetje een baard, iets van baardgroei. En hij moet gewoon lekker spontaan zijn. Ja. En ik zei, tattoos is een must. Zie je dat jij al een paar hebt, dus daar word ik wel vrolijk van. Top, lekker. Ja. Cheers. Nee, maar leuk. Heb je er zin in? Ja, ik heb er wel heel veel zin in. Oké, okay, leuk. Wat heb je eigenlijk opgegeven? Zeg maar qua innerlijk, uiterlijk. Wat is nou echt je type? Of heb je dat qua niet echt uiterlijk? Ik hou wel van een beetje alternatief. Dus wat tattoos en piercingen, daar word ik wel gelukkig van. Ja. Nou ja, hier zit ik. Gelukkig. En vooral gewoon spontaan en makkelijk te praten. Je bent hier toch wel 24 uur minimaal. Ja. Dus het is wel fijn als je gewoon een gesprek kan voeren. Heb jij veel vrienden? Ja, ik heb 2 beste vrienden. Dus ja. Ja, ik weet niet of je dat erg vindt. Nee, juist. Of... Ik vind dat juist omdat je een groene vlag. Oké, okay, beter. Beter. Ik heb ook een aantal vriendinnen. Ja. Maar wel gewoon echt vriendinnen. Van, daar zit ook niet iets romantisch achter. Nee. En zolang dat zo is, dan is het ook helemaal goed. Ja, toch? Dan vind ik het alleen maar mooi dat je een goede relatie hebt met een andere geslacht. Ja. Durf jij het om een foto te maken? Ja, is goed. Als je wel even een mooie foto verstaat. Ja, ja. Natuurlijk de goede angles hebben. Oh ja, wil je daar zitten? Van jou, om te laten zien. Van mij. Ik denk, we gaan samen. Oh. Kom even gezellig. Dat is nog leuker, inderdaad. Ja, tuurlijk. Wacht even, je zit op die kusser. Kijk. Ja. Yes. Ja. Oh. Nou ja. Hè? Tevreden mee? Ja, doe maar. Opnieuw maken. Nee, doe maar gewoon. Ja? Doe maar gewoon. Dit gaat dus helemaal mis, hè? Dit kan helemaal. Kijk, prima. Oh, nou. Zou jij op dit moment al openstaan voor een kus? Zo ja, geef mij er één. Ah, nou, even easygoing. Even rustig. We hebben 24 uur, dus niet dat ik je niet aantrekkelijk vind, maar gewoon even een beetje... Helemaal goed. Toch? En maar ook goed dat je grenzen aangeeft. Ja, toch? Of had jij iets heel anders in gedachten nu? Ik zou er wel voor openstaan, maar iedereen op zijn eigen tempo. Ja, toch? Easygoing. Even rustig aan, toch? Niet uitlachen. Nee, sorry. Nou, je mag een... Kijk, hij ligt hier wel heel goed, hè? No. Dan moet ik wel... Ja, maar kijk, het zit gewoon niet in de vingers. Til jouw date op en draai hem slash haar in de rondte. Oh, moet ik jou optillen? Je moet me optillen. Ja, kom dan. Spring. Ja. Oh. Kom, draai. Ja. Ik kan het aan, hoor. Ik kan het aan. Zo. Oh. Zo. Oké, okay, ja, nou, super. Dat... Je moest eens weten. Goed, kan iedereen optillen. Nee, kom lekker bij me zitten. Gezellig, hè? Gezellig zo, hè? Okay. Ik voel me wel een beetje zo'n getrouwd stel. Die aan eten of aan zo'n keukenblad met een wijntje zit. Heb jij dat niet? Als ik later een kookeiland heb, nou, dan hebben we het goed gedaan. Ja? Ja, joh. Zie ons als we zitten. Als dit... Ja, we hebben het gezellig, het gaat goed. Het is wel erg vroeg om nu iets te zeggen, vind ik. Maar... Ja, nee, dat heb ik ook wel. Maar ik was even benieuwd. Ik ben positief. Oké, gelukkig. Nou, mooi. Ik ook. Het valt gelukkig niet stil. Nee. Dat is fijn. Lang leven de liefde is vrij.